Goeiedag en welkom bij deze uitzending van Cultuur TV. Nou, we zijn in de stad. In de stad willen wij mensen spreken over hoe zij denken over de gang naar de VVV. Wordt het een ja of nee? Ja of nee? Nee. Waarom niet? Maar laat ze verkiezen, maar nou zo, maar moest wat doet hij nog meer? Ja toch? Maar Dat is alles. Allah sa verkiezing. Luister nou. Maar laat ze verkiezen, maar ik wil een trasmano. Trae no luku fa akodre kawakap timoro orchi juno adala euro ook de next doen. Dus heb ik toch de beetje dus aan mijn Latina is gaan, dat is all. Ja, oké, Allah sa verkiezing toch? Maar als president. We willen niet meer als president. Maar klaar, we willen maar morgen president. Oké, heb je een boodschap voor hem? Dan kan maar gerust de idee. Dankjewel. Hij is een scheidsrechter. Oké, maar... Echt een grote set AK is hij. Hij moet veranderen met deze attitude die hij heeft. Want toen hij heeft verloren, toch? Toen hij heeft gewonnen, heeft Bouters hem gegeven binnen 2 weken. En nu zit hij gewoon te lullen over heel wat dingen. Dus laat hij gewoon ophouden met zijn model. Want hij is met anticorruptiewet gekomen. Maar waarmee is hij nu bezig? Hij gaat auto's weggeven voor een appel en hij heeft kankerhoofd. Laat hij zijn attitude veranderen, laat hij gewoon geven wat hij moet geven. Toch? Hij heeft verloren. En laat hij zich daarbij houden dat hij verloren heeft. Hij moet niet zeuren. Toch? Want hij heeft zoveel fraude gepleegd. Toch? Hij verramt dit betaald miljoenen dollars. Met het geld van IMF, terwijl dat geld gespeeld wordt op het land. Waar is dat geld naartoe gegaan? Laat hij beginnen te zetten waar dat geld gegaan is. En al dat geld wat hij nu betaalt aan zijn vrienden. Hij wil gewoon de kas van ons leegmaken. Toch? Toch? Zodat hij denkt dat hij niet problemen gaat geven aan die anderen. Maar dat moet hij niet doen. Daarom blijf ik zeggen, hun die staan is een slechte volk. Ze zijn altijd slecht geweest. Nooit zijn ze goed en ze gaan altijd slecht blijven. Daarom blijf ik ook zeggen, er zijn velen die weten, maar niet weten hoeveel zij moeten weten, omdat zij niets weten. En dat is Santoki, die ZAK. Ik kan niet naar de VVV gaan. Hoe gaat hij naar de VVV als al die anderen al getekend hebben met Jannie? Ja? En als ze de president gaan kiezen, moeten ze weer stemmen. Dan hoe wil hij naar VVV gaan? Als allemaal stemmen dat ze met Jannie meewerken, toch? Dan is er toch geen VVV? Nee, maar je weet hoe het in de politiek gaat. Mensen kunnen omgekocht worden. Ja, maar dat zijn die smeerlappen. Die zo zwak zijn, die dat geld willen nemen. Die zijn echt smeerlappen. Als ze dat geld ook hebben genomen, dan moet hun paspoort getekend worden. Want dat wil zeggen, je wil niet werken voor het land. Jij gaat voor geld. Dan ben je gewoon hebzuchtig. Dan moet er gewoon een paspoort getekend worden in het model. Serieus, serieus. Je hebt het geld genomen, dan moet je niet ervan kunnen genieten. Dan moet er echt iemand ervoor gaan om zijn paspoort te laten tekenen, want je bent niet goed bezig in het land. Want dan sta je niet voor het land, je staat voor geld. En dat kan niet. We moeten ophouden met deze frauduleuze model. Het is lastig in het land. We gaan voor het land om het land op te bouwen, maar we gaan niet om het land te beperken. Dan kan je geen geld nemen. Je gaat al een positie krijgen. Waarom zou je geld moeten nemen? Voor die positie, dat je die anderen gaan beperken om een VVV, want als je naar VVV gaat, kost nog miljoenen guldens voor het land. Je fokt het land op, dan ga je met je 5 miljoen US$ zitten, voor wat? Voor wie? Voor wie? Voor je vrouw en je kinderen, en dan ga je zitten je tanden pieren als Bugs Bunny, dan denk je dat het goed gaat. Het gaat niet goed, want je gaat het geld ook niet goed kunnen vreten. Dus laat ze ophouden met deze dingen. Laat ze hun modellen veranderen. We zijn allemaal Surinamers. Maar deze hun staan doen het niet goed. Kijk wat ze nu doen met de dollar. Huh? Kijk wat ze niet doen. Ze doen alles met opzet. Denken dat ze die anderen gaan opfokken wanneer ze zijn komen zitten. Je hebt verloren, mama schat. Ga vandoor. Maak de plaats vrij voor de anderen. Zelf in je partij willen ze je niet meer hebben. Huh? Zelf in je partij hebben ze duidelijk aangegeven dat ze geen Santoki meer willen hebben. Want Santoki heeft het hele model van hen destroyed. Toch? Dan wat wil je nog meer hebben? Eigenlijk moet deze man zijn paspoort ook getekend worden. Bouters heeft met hem gespeeld. Oké, meneer. Dank u wel. Zo mevrouw, moeten we naar de VVV, ja of nee? Nee, waarom? Waarom moeten we naar VVV? Het land is, het gaat niet om Santoki, het gaat om Suriname.
Suriname belang, geen Santoki belang. Ik ben een gefok op soort mens. Oh ja, Ik hoezo? ben weer in de zin als je tegen onrecht, hou ik niet van. Wees eerlijk en oprecht. Oh? Neem je verlies en ga naar huis. En bouw op weer. Dat is mijn woorden. Dank u wel, mevrouw. Dank u wel. Motegi ele kera mina de fuden so sandati. Oh. Gado sap samus dugi inu. Dos na gado umusroko. Ulik libis mano mantak noti. Masra gado abengron tapu una ini na un effet na nga un serefi. To? Pad bepal. Ja schat. Dus wat je me daar hebt gevraagd, heb ik geen antwoord ervoor. We moeten het laten voor de heren daarover. Hij beslist. Hij abengron tapu ano unu, ja? Ja, natuurlijk. Natuurlijk, ik vind het goed. Ja, vind je het goed? Jawel. Waarom? Omdat Santoki iemand iets goeds doet. Ja, hij werkt goed mee. Ja, Santoki is een goede man. Hij is een goede man, hij werkt goed. Ik ben niet eens. Nee. Maar wat zegt u? Ik bemoei niet in politiek, maar één ding. Die man was een man, maar FNB Archigado, dat is een beetje dat brood zou boter worden. Maar komt door hun eigen mond, door de eigen schuld. Hoe dan ook, Santoki heeft een grote fout begaan. Welke fout? Ik vergeet het niet, want Santoki hield nooit van de neger. Anolop laka maar nooit, sinds AD, nooit allemaal op neger. Altijd maar foei, hoe neger, nooit. Ik wist het Nee, nooit. Ja. hij heeft het nooit. Daarom met me taking. Alalibis magado je krak. Maar de grootste fout wat heeft hij begaan. Gado met alle generatie. Je mag abineza bezig. Nee, je mag niet. Je bent goed met alle volken. Alle volken. Al deze Behalve mannen. die schurken De die man te stelen, dat niet. De Dat man bemoei ik niet mee. Ronnie Dat Brand. niet bemoeien. Maar ik hou van alle volken. Van alle volken. Ik ben niks Portugees. Die Santoki Ik guap ben tata, niks hè? Portugees. Mijn vader was Portugees. Diago, Mijn sabe. moeder niet. Bewet Buba Mandape. Tjama een kleinigheid voor de schakel naar Indië uit. En dat hebben ze gedaan. En na maand de dere, ze hebben die man uitgeschakeld. Dat de Tjare rond de Guardo Borgo. Het staat niet in de Bijbel. Daarom ik met dat Aladi. Inapulop niet. Kado inlop. Want wie zou u eten? Komt niet van onszelf. Het komt van de Vader uit. Zonder de Vader, je kan niks doen van jezelf. Nu, mijn afweerantie, ik hou van hem, maar sinds Santoki bestaan, nooit aan me nooit meer. Tangadoki. Dus u zegt nee, geen VVV. Nee. Beka go nyame pension. Lek van mij nyame AOV. Ang mi pension, beka go nyame pension en AOV. Het is goed voor hem. Daarom ik libisma be watko. Last man be watko nooit mek wan politiek president. Schap. Tide na de luku. Kijk wat daar komt. Last man uitgelegd. Oké, ik loop naar daar. Is goed. Ik ben niks Portugees. Ja. Mijn vader was Portugees. Daarom zeg ik. Awan libisma er. Alat mij mek fout. Nee maar. Beka go nyame pension. Dank u wel. Nou, dat heeft u mogen horen van de verschillende mensen hier op de markt. Ik ben Natasja Conrad, achter de camera staat Boris. En blijft u kijken voor de updates op Cultuur TV. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. I was fighting,
vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Toe pijnig man, maar die man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.culturo.com for the generation then.